Zo, welkom weer terug in Hummelo van 1900. Deze maand, maart 2013, zal ik jullie rondleiden in de verbeteringen. Een van de eerste dingen kun je nu al zien. De lucht. Het wordt weer een stukje realistischer, een stukje mooier. We kunnen ook zien dat er wat meer bomen en ook op de achtergrond wat meer bomen zijn ontstaan. Daar krijgen we straks meer van te zien. Maar een van de leukste nieuwe dingen in deze versie is dat we nu ook naar binnen kunnen lopen. Er zijn een paar gebouwen waarbij dat kan. De kerk is één van de gebouwen. En ook het huis van maandag kan bezocht worden. Maar dat is wat verder weg. Die laat ik niet zien vandaag. Maar de kerk, die staat wat dichterbij. De deuren gaan vanzelf open als je in de buurt komt. Dus we staan nu voor de deuren en als je dichtbij komt, gaan ze vanzelf voor je open. Geldt ook voor de binnendeuren. En nu kunnen we zo rondkijken in het mooie gebouw. Hij is nog leeg. Moet ook zeggen, er gaat nog best wel wat tijd in zitten om de kerk straks voltooid te maken. Met de banken, de preekstoel en het orgel natuurlijk. Maar het is toch wel grappig om even rond te kunnen kijken. En ook door de ramen naar buiten te kunnen kijken. Geeft mij al wel best een realistisch gevoel van hoe de kerk er ook in het echt uitziet. Deze deur zit er nog niet in. Kunnen hier wel doorheen lopen. En we kunnen door de achterkant naar buiten, vanwege een foutje. Want we kunnen wel naar buiten, maar als we terugkijken zien we dat die deur dicht zit en niet meer naar binnen kunnen komen. Op dit moment staat op dit moment hier zo het nieuwe dorpshuis. Maar ja, dat staat er nog maar een half jaar, was ongeveer. Dus in 1900 was het er nog niet. Wel embers zoals je daar gezien hebt. Ook deze maand weer alle nieuwe modellen die er zijn gemaakt. Voor 1900 dan weliswaar. We hebben Dorpstraat 18 aan de linkerkant waar nu de kapper zit. Die is verbeterd, het grote raam is weggegaan. En in de verte kunnen we ook Dorpstraat 10 en 12 zien. Die een plekje hebben gekregen in het model. Ook het koetshuis, zoals je misschien nog weet, is nu aanwezig. Maar ja, dat is nog een hele tippel. Die ga ik niet in dit filmpje laten zien. Maar daar zo in de verte, bij Enghuizen, zul je zien als je de moeite ervoor neemt dat het koetshuis er ook is. En rond Enghuizen kun je nu ook zien dat de bossen van het landgoed ook aanwezig zijn. Daar zul je ook heen kunnen en rondwandelen. Er zijn nog geen wandelpaden, maar het geeft weer wat meer een goed beeld van hoe het was. Volgende maand hoop ik weer een nieuwe versie uit te kunnen brengen met nieuwe zaken, nieuwe modellen. Maar dat zien we volgende maand weer. Tot ziens!